Ik hou er echt van als mensen denken dat ze me kunnen testen, toch? Zodra ze zien van ze hebben geen fout op jou, gaan ze bekijken waar maakt zij een fout. Die fout die je dan maakt, gaan ze naar uitvergroten. Dus ik was ergens en ik heb toen een fout gemaakt. Maar ik heb toch nog best geprobeerd te doen om die fout recht te zetten. Niet gelukt. Anyhow. Op een gegeven moment raak ik met iemand aan de praat over die fout. En diegene is zo onbeleefd en zo onbeschoft tegen me. En ik denk bij mezelf, oké, omdat ik nu echt in een stresssituatie zit, ga ik niks zeggen. Dus ik liep weg. Ik was wel echt een eindje weg van waar ik was. En toen dacht ik, nee, het voelt niet lekker, ik ga terug. Ik ben helemaal teruggegaan, diegene aangesproken. Ik heb gezegd, sorry, ik wil dat je zo tegen me praat. Ik snap dat het ook stressvol voor jou is en je probeert me te helpen en whatever. Maar zo tegen mij praten, dat heb ik liever niet. Diegene die was gelijk, ja, maar we hebben stress en blablabla. Oké, ja, prima. Maar ik denk niet je zo tegen iemand hoeft te praten. Dat je iemand zo hoeft te schofferen waar andere mensen bij zijn. En ik hoop dat ze hebben gezien dat het de eerste en de laatste keer is dat ik zulke shit pik. Gewoon. Je moet je altijd, als je sterk bent, waar je ook gaat. En mensen voelen zich geïntimideerd, man en vrouw. Als ze je proberen te breken. Ze zijn geïntimideerd. Ze denken, hé, ik heb geen vat op haar. Ik kan niet zeggen wat ik doe. Het heeft geen invloed op wie zij denkt dat ze is. Op wie zij weet dat ze is. Ik weet het na één fout. Ik ben weer wakker geschud na een fout. Ik denk, weet je, ik moet hier meer op letten. En ik ga hier, volgende keer ga ik beter mijn best doen. Ik ga niet nu, omdat ik één fout heb gemaakt, even het voor me uitvergroten. Even me schofferen waar andere mensen bij zijn. Dat ik nu in een hoekje ga zitten huilen. Hell no. Ik weet wat ik waard ben. Ik weet wat ik bereik. En ik weet wie ik ben. Niemand kan me iets anders zeggen omdat ik een keer een fout maak. Hey, bye.